Kerken lopen leeg, maar de nieuwe Mozaïekkerk in Middelburg kon stoelen tekort. Ik merkte dat de eerste keer dat ik hier kwam, je mag zijn zoals je bent en dat waardeer ik enorm. En ja, we zijn er met z'n allen voor elkaar en dat gewoon enorm veel liefde. En verder in deze Zeeland nu. Hoge schadevergoeding voor neergeschoten kerstboom. En speciale editie voor iedereen. Goedenavond. Het kerkbezoek neemt de laatste jaren flink af. In 10 jaar tijd is 1 op de 4 kerkgangers afgehaakt. Maar er zijn ook uitzonderingen. En één daarvan is de nieuwe Mozaïekkerk in Middelburg. Waar veel kerken leeglopen, zijn hier de stoelen niet aan te slepen op zondagochtend. Ze kerken voorlopig in de aula van de christelijke scholengemeenschap in Middelburg. Want daar is genoeg ruimte om de honderden volgelingen onder te brengen voor de dienst op zondagochtend. We willen God aanbidden, dat is echt één. We willen van elkaar houden en willen onze omgeving dienen. De leden van Mozaïek komen uit allerlei verschillende kerken en vinden hier wat ze zoeken. Ik merkte dat de eerste keer dat ik hier kwam, je mag zijn zoals je bent en dat waardeer ik enorm. En ja, we zijn er met z'n allen voor elkaar en dat gewoon enorm veel liefde. Je vindt hier echt Jezus. En dat vind ik heel belangrijk. Dat is eigenlijk het belangrijkste in heel Gods woord. En als we Jezus niet kennen, komen we ook niet tot de Vader. Wat we veel terug horen is dat mensen het heel fijn vinden dat wat we delen op zondag in de kerk, dat het ook praktisch is, zodat we er in de week iets daadwerkelijk mee kunnen doen. De voorganger van de nieuwe kerk snapt wel dat het voor sommige bestaande kerken moeilijk is om hun leden te zien vertrekken naar Mozaïek. Ja, we begrijpen altijd dat daar ergens iets van pijn ligt. We zijn een heel veelkleurig palet aan allerlei verschillende kerkjes, met een wat andere cultuur. En tegelijkertijd zijn we gewoon één grote wereldwijde kerk. Wat ik zeg, als Jezus daar centraal staat, dan hebben we een enorme gemene deler. En dan zijn er verschillen. En ik vind het mooi om die juist te omarmen. Ja, verslaggever Anke Tannihattu. Hoe zou jij nou het verschil beschrijven tussen deze nieuwe Mozaïekkerk en andere kerken? Het is eigenlijk ook een beetje een gevoel. Maar er zijn dus blijkbaar heel veel jonge mensen, jonge gezinnen, die niet in hun kerk meer kunnen vinden wat ze zoeken. En ik ben erbij geweest. Het is een hele losse, gemoedelijke sfeer. Er staat een springkussen buiten voor de kinderen. Iedereen neemt wat te eten mee voor de afloop. Er wordt gezongen, er wordt met een band gespeeld. En dat is natuurlijk minder traditioneel. En blijkbaar is er heel veel behoefte aan. Maar dat trekt natuurlijk ook mensen weg uit andere kerken die daar niet blij mee zullen zijn. Ja, ik sprak dominee Bart de Bruin, die is van de Ontmoetingskerk in Middelburg. Die zag ook een aantal van zijn leden vertrekken. En die maakt zich daar inderdaad wel zorgen over, ja. Als dat gemeenteleden zijn die vervreemd zijn geraakt of het geloof wat zijn kwijtgeraakt en het in die gemeente, in Mozaïek, weer vinden, weer enthousiast worden, weer het leven met God vinden, dan is dat natuurlijk alleen maar prima. Maar er zit ook een andere kant aan. En die andere kant is meer van, kijk, als kerk ben je familie, broers en zussen van elkaar. En op het moment dat er mensen uitgaan, doet het ook zeer. Maar niet alleen gaan er natuurlijk bij ons mensen weg. Ook in andere gemeentes, evangelische gemeentes, baptistengemeenten. Zeker als die kerken kleiner zijn en er gaan mensen weg, dan maakt het die gemeentes heel erg kwetsbaar. Dus dat is echt wel een schaduwkant. Dat het andere gemeentes deels leeg haalt. Ja, dat is dus de Ontmoetingskerk die mensen ziet vertrekken. Maar die nieuwe Mozaïekkerk is nog maar een half jaar bezig, hè? Ja, sinds 5 februari. En het is de 10e gemeente in Nederland die zo'n gemeenschap heeft. De gemeenschap groeit in Nederland ook enorm. En in Zeeland zijn ze echt op zoek naar een grotere ruimte, omdat die school tijdens hun dienst op zondag echt soms al te klein is. Dankjewel, Anke Tannihattu. Een 29-jarige man uit Domburg moet Kersban uit Middelburg bijna 7 ton schadevergoeding betalen. Dat heeft een civiele rechter bepaald. De man schoot de jonge vrouw 3 jaar geleden door het hoofd. Volgens Kersban tijdens een ruzie. Volgens de man per ongeluk toen hij zijn wapen schoonmaakte. Kersban lag maanden in coma en is nu invalide. De schadevergoeding staat los van de strafzaak, waarbij de Middelburgse rechtbank de man veroordeelde tot 2,5 jaar cel. En ook al een schadevergoeding van ruim 2 ton. Het Openbaar Ministerie is daar in hoger beroep gegaan omdat ze zelf 12 jaar had geëist. En dat hoger beroep dient binnenkort.
De gemeenteraad in Terneuzen komt in actie om het schippersinternaat in de stad, de enige in de provincie, te behouden. Het internaat moet in 2027 dicht vanwege hoge kosten in combinatie met een dalend leerlingenaantal. Fracties vinden dat Terneuzen niet zonder een schippersinternaat kan, zeker niet met het oog op de Nieuwe Sluis in Terneuzen. Het internaat valt onder een landelijke stichting, dus veel kan de gemeente niet doen tegen de sluiting. Maar de raad hoopt misschien een andere locatie te vinden die minder kost. Het portret van de derde vrouw van Michiel de Ruyter, Anna van Gelder, is bijna zeker door een andere schilder gemaakt dan gedacht. Uit onderzoek in opdracht van het Maritiem Museum in Vlissingen, waar het schilderij hangt, blijkt dat het zeer waarschijnlijk is gemaakt door Ferdinand Bol, die ook het bekende portret van de Ruyter schilderde. Tot nu toe werd Anna's portret toegeschreven aan Hendrik Bergman. En dat het van Bol is, maakt het specialer, zegt directeur Onno Bakker van het museum. In de omgeving van het Kaaskeswater in Zierikzee moeten bewoners hun neus gaan gebruiken. Waterschap Scheldestromen gaat daar kijken of ze energie uit het oppervlaktewater kan halen, om de woonwijk Malta mee te verwarmen. Het gaat om zogenoemde aquathermie. Een pompinstallatie brengt voor het winnen van de energie water in beweging. Maar het zou kunnen dat dat zorgt voor stankoverlast. En dat wil het waterschap dan graag horen, als dat zo is. Als u nu eens even diep snuift. Ja, dan ruik ik wel een beetje stank. Het is dat je denkt, oh ja, ik ruik wat, maar ik vind het nog niet extreem. Nu nog niet. En wie last heeft van de eventuele stank bij het Kaaskeswater kan dat melden bij de gemeente Schouwen-Duiveland of bij het waterschap. Bij Grauw Rock for Specials denk je misschien aan een festival dat speciaal bedoeld is voor mensen met een beperking. Maar het festival in Grauw is voor iedereen bedoeld. Het is makkelijk toegankelijk en de muziek die staat iets minder hard. En de artiesten die er staan zijn voor een grote doelgroep aantrekkelijk. De 80-jarige Yvonne uit Chicago kwam speciaal haar zus bezoeken in Zeeuws-Vlaanderen, zodat ze samen naar het optreden van Frans Bauer konden gaan. I play Frans Bauer on YouTube, on the computer on YouTube, and I just love it. Ze moest nog wel even wachten op Frans, want de Zeeuws-Vlaamse Happy Band mocht het festival eerst openen. Alleen was er wel een klein probleempje. De band was nog niet compleet. Er staan er nog een paar te wachten om naar hier te komen. Dus, maar het wordt geregeld, dus die zijn onderweg. Ja, wat was er gebeurd? We hadden bussen hebben we ingehuurd. Alleen de verkeerde datum, helaas. Dus nu zijn we volop alles aan het regelen dat iedereen nog naar hier kan komen. Later op de dag kreeg de complete band alsnog een herkansing. Overigens hadden de bezoekers er niet veel erg in. Die hadden wel wat anders aan hun hoofd. Zoals het beste plekje zien te krijgen om alle optredens goed te zien. We gaan de hele dag hier staan voor het hoofdpodium. Echte fans dus? Ja, heel erg te fan. Morgen is het terrein weer open, maar dan voor bezoekers van Grauw Rock zelf. Dan staat onder meer Cresip op het podium. De stad Vlissingen heeft al jaren na alle draconische bezuinigingen op cultuur weinig plek meer, lijkt het, voor hedendaagse kunst. Tot nu, want 2 particulieren zijn dan zelf maar iets gestart. Van het roemrucht kunstverleden in de stad Vlissingen is er weinig meer over. Maar nu is er weer 1 raam waar exposities te zien zijn. Het is een protest tegen het kunstbeleid. Echt structureel er zijn in een stad, dat missen we. Onder het motto "Ik geef je mijn raam" stelt Sylvia Hubroek haar raam dan maar zelf ter beschikking aan de kunst. Ik geef ze ook mijn raam. Ze mogen ermee doen wat ze willen. Elke 6 weken is er iets anders te zien. Nu is het raam voor de internationaal bekende kunstenaar Giel Laus. Juist dit soort dingen zijn heel belangrijk, omdat dat direct naar de inhoud gaat van het kunstenaarschap en van het exposeren. Dan maakt het niet uit of dat nou het Stedelijk Museum is of een raam. Het gaat om de kern van de boodschap. Dit is wat rest van de kunsttempel van Weleer. Gesloten in 2016. Een projectontwikkelaar wil er appartementen in maken. Dat er al jaren in de stad geen exposities meer zijn, gaat ook galeriehouder Hannelore Meijaert aan het hart. Want Vlissingen heeft echt gebrek aan kunst, hoor. Er is helemaal niets. Haar galerie was al enkele jaren gesloten. Nu heeft ze die op hoge leeftijd toch maar weer heropend. In haar woonkamer. Ja, zo heb ik mijn kamer deels uitgeruimd, hoor. Niet helemaal, deels uitgeruimd.
En ja, voilà, het is er weer. Dat er nou in Vlissingen alles bezuinigd is, helemaal geen kunst meer is. Dus ik denk, ja, ik moet weer beginnen, ik moet weer wat tonen. Vlissingen zucht al jaren onder een grote schuldenberg en heeft noodgedwongen moeten bezuinigen op kunst en cultuur. Maar de wethouder wil niet van verschraling spreken. Ik vind het niet zo verschraald. Het zijn uw woorden, ik deel dat niet. Het zou altijd meer kunnen, maar je kunt in het verleden zien, er is ook heel gemakkelijk heel veel geld uitgegeven. En je ziet als je wat bezuinigt, dat dwingt mensen tot nieuwe initiatieven die ook wel heel kansrijk zijn. Dus ik deel die woorden niet. Ik vind die verschraling op zijn plaats, ik vind het een verrijking zoals het nu is. Het is een verrijking, vindt de wethouder, dat er particuliere initiatieven ontstaan. Dus er zijn wel mooie initiatieven van burgers die we graag ondersteunen, maar je hebt die burgers wel nodig om dat te blijven doen. Het zal niet de gemeente zijn die beeldende kunst neer gaat zetten. Je hebt die burgers nodig voor het initiatief. De komende jaren komt er iets meer ruimte in het budget voor cultuur, maar dat gaat naar de evenementen in de stad. Kunstliefhebbers moeten het voorlopig hebben van een halve woonkamer en een raam. Op een paar hoge stapelwolkjes na werd het vandaag een zonnige dag. De temperaturen waren door de wind nog wel een beetje frisjes, 14, 15 graden. Maar die temperaturen gaan omhoog. We gaan best een mooi hemelvaartsweekend tegemoet. En op onze site en op de app meer over de Zeeuwse top 40... die we morgen weer uitzenden. Voor de 17e keer tussen 8 uur 's ochtends en 12 uur 's middags. Denny Vera stond de afgelopen jaren op 1 met Rollercoaster. Op de voet gevolgd door Raccoon en Bluff. Kijken wat het dit jaar gaat worden. En Elsa is haar stem kwijt. Dus ja, hoe dat morgenochtend moet, ik zou zeggen, zet de radio maar aan om 8 uur. En tot zover deze Zeeland Nu. Morgen dus Hemelvaartsdag. Iets korter nieuws vanaf 6 uur 's middags. Dan zijn we er weer. En ik wens u alvast een heel mooi hemelvaartsweekend.